24 jaar wordt Sjoerd, koningin Beatrix. Ze is daarmee het oudste staatshoofd in Nederland. Uw koningin leidt goed bij de Friezen, blijkt uit onderzoek. Ze krijgt van de Friezen als rapportie voor een zoon, zoon. Wilst kroonprins Willem-Alexander het maar 6,8 mat. Maar het vertrouwen in beiden zit het wel goed. 83% jouwt aan dat ze vertrouwen in de koningin hebben. Het vertrouwen in haar zoon leidt mij 22% krijgt wat leger. Maar toch had haast 40% van de Friezen Beatrix het liefste staatshoofd. Een derde had liever haar opvolger. Beatrix. Ja, waarom? Ja, dat vonden meer ervaring en die kennen wel in mij. Ik vind ze allebei heel goed. Ja. Had je vertrouwen in Willem-Alexander als koning? Het volle vertrouwen. Ja, ik denk dat het op zich wel goed zou doen. Die had natuurlijk Troskar en Skande ik wel leerd van het ding. Dus in dat opzicht zou het wel kennen. Maar ja, op dit moment had ik liever Beatrix. Nou, dat is een bevestiging van wat ik zelf altijd vind. Wij hebben een uitstekende koningin die haar taak heel serieus, heel plichtsgetrouw, maar vooral ze het overal heel goed verstand van. Dus is deskundig. Alhoewel de koningin al lang mee pensioen kan en 2/3 van de Friezen vindt dat Willem-Alexander en Maxima klaar binnen voor het koningskip, verwacht het maar 6% dat ze dit jaar aantreden zal. Beatrix doet het op het moment voor mij wel redelijk. Zeer representatief voor de bevolking. Dus die kan het nog wel een keer, voor mij nog wel een keer doen. Ze wil eerst die lieds ben die met wat groter huizen. En als die groot genoeg ben, dan kan die oren er wel hebben. Ik verwacht het nog net, het kunnen wel een jaar of 2 door. Dan is er nog de discussie over de taken van de koning of koninginnen. De helft van de meesten die het ondervregen binnen vindt dat het zo blijven moet als het nou is. En 40% zegt liever dat het een volslijn ceremoniële functie wordt, zonder invloed op het kabinet. Wat mij betreft zo vol mogelijk ceremonieel. Het moet gewoon teruggaan zoals het nou is. Ik vind dat er gekozen mensen van die aanmerking komen. Die de bevolking kozen. Hè. Dus dat is geen functie van de koning meer. Ik maak niks hebben van puur ceremonieel. A, dat vind ik zonde van het Jood, want ze wordt hartstikke duur betalen. Dus praktisch jongens, ze moeten er wat van doen. Maar B, we kunnen een betere staatshoofd krijgen.